praatje voor onze jubileumprins kenbaar maken. De 64e hoofdprins. Ik vind het bijzonder sportief dat kiekbaar toch ondanks dat ze nu in de beurt waren met spelen worden. De muntje nummer om net te gaan naar de kelder. Het hoort eigenlijk allemaal in het spel. Dat kan ik je nu wel zeggen. Maar het is op een gegeven moment wel voor mij een bijzonder grote eer. Onze voorzitter Marcel Verregen mogen aankondigen dat we bekend mee maken met onze 64e prins jubileum. Met zijn hartje. Marcel. Dames van de Joekspel en aardprinsen en leden van de opslagkast, welkom allemaal. 2017, we hebben een jubileum. 6 keer 11 jaar op steeds bijzondere opslagkast. Dat betekent dat we ook een jubileum prins hebben. En ik heb de boven de bühne al gezien, dat van de afbeelding van de afgelopen jubileum prinsen afgebeeld. Peter, heb je gezien? Ja, ik heb gezien. Nou, dat ging gewoon een ik kom nog wel. Dus we moeten weer een jubileum prins naar voren roepen. De Joekskapel, die is bekend met dit verhaal. Die zijn al eens eerder hier geweest. Dat was met Bram, welk jaar was het? En ik kan zo eens zeggen, de geschiedenis herhaalt zich. Bram, kom eens op deze kant. Hebben we van een spel gespeeld. Hebben we toen nog tijd hebben we van 3 jongens die uit de zaal, eigenlijk toen nog niet ook uit het Joekse spel gehaald en metgenomen naar boven. Wie waren het? Dat ze nog? Ja, Siem en Mario. Nou, Siem, Mario, kom eens in de kant. Dat betekent dus dat, ja, diezelfde jongens hebben in 2013 niet opgestaan. Toen zijn we van achter gegaan. Ja, we werden allemaal. Bram is toen prins geworden. Dus ja, sorry Bram, maar ik heb ze niet nog een keer prins. En ik wil zeggen, dat ze, ja, dat ze natuurlijk al, dat noemt de rest ook, dat ze adjudant is. Dus Adje! Dat is een goeie. Dan heb ik nog 2 steken over. En als ik dan heel eerlijk ben, ik kijk naar deze steek, daar staat al een S'je in. Dat is niet de S van small, maar dat is de S van Siem. De tweede adjudant dit jaar. Ja, ja. En dan heb ik nog een steek over. Is dat goed? Mensen? Zo'n maling. Zo'n maal. Ja. Inderdaad, toen op 10 was zien we een beetje als dekmind al voorbij. Dit keer is Mario de dekmind al. Want we hebben een aanhangprins. En ik wil heel graag de vuur roepen. De prins, dus de jubileumprins van dit jaar. Schrik! Ja, dit tenue, dat past niet die en de prins en die de adjudant. Ik doe het nu als je net. We gaan het omkleden, we komen dadelijk terug en ik ga het aan feliciteren. Ja?
Nee, dat kunt wel goed in. Maar het is zo'n vis wel. Allereerst van harte proficiat, stel je eens even voor. Ja, dankjewel. Schrik Rondvoets, 26 jaar oud en ja, nog even wachten dan is prins Schrik de tweede van de opslokkers. Moet ik door het leven gaan dit jaar. Ja, en niet alleen dat, maar ook als jubileumprins. Wie vindt ze dat? Ja, dus als ik ziek, ik bedoel, toch net de slagroom op de taart. Zoon van een oud prins, mijn opa heeft bij de opslokkers gezeten. We maken jaren de medailles toe, voor hem mijn opa, dus ja, ik ben al lang bij betrokken en dat ik nu zelf moet doen. Dat, ja, hartstikke ziek. Ja. Ja, en wie staat het momenteel eigenlijk met de zenuwen? Nou, het vult eigenlijk hartstikke met. Ik ga gedacht, ik ben een hartstikke gekke jongen, maar nee, het vult 100% met. Ik heb er heel veel zin in. En het zou daar nog wel gaat komen, ik op de bühne staan. Het vecht heel lang koud, maar verder hartstikke goed. Ja, en de bus natuurlijk niet alleen, de hubs ook adjudanten. En Zeker. die kennen we ergens van. Ja, zo'n adjudant bedoel ben ik ook niks, zeg maar. Dus ja, de eerste adjudant is mijn eigen broer. Ik bedoel, dat is misschien in het gezicht ook nog wel. Dat is Sim Kronvoets. Die mocht mij onder andere deze kant ook toespreken. De andere is Aad Prins Bram Anders. Ook allebei bij de Juke spel, dus die gewoon 3 man missen dit seizoen. Maar ja, die 2 man die mogen mij in ieder geval naar huis brengen en Pietje met jou. Dan wens ik u allemaal een hele schone vastelavond. Dankjewel, ik heb helemaal goed. Wie spreekt? Zeg maar, begin erbij aangeven. Het is natuurlijk geen verrassing meer, maar het is natuurlijk wel schoon om te zien wie dan eigenlijk het pak aan heeft en wie het op steekt. En wie de adjudanten goed zit met het pak en alles aan. Dus ik hoop heel graag naar voren onze nieuwe prins, onze jubileumprins, Schrik de tweede met zijn adjudanten. Ook de Juke spel. Nee jongens, het klinkt super zo'n Ros, dus ik heb er vol vertrouwen in. We hebben ons in het begin even verbeterd van, oh, ik heb dat wel maken. Maar ja, is niet anders, dus... Nee, daarom. Het klinkt beter zo! Weet ik. Mensen bedankt. Nee, hartstikke schoon jongens. Ik kan heel veel gaan zeggen, maar wat eerder Jorg gezegd heeft, we maken er geen chicks van, we gaan eraan wie hop. Ik wil eerst zeggen wie werkers willen, maar we gaan wie hop. Met hoop niet op. Een Prinsenkapel, ja jongens, dat komt volgens mij hartstikke goed. Heel makkelijk gemaakt de laatste dagen. Ik bedoel, dik was er niet, dus iedereen zei dik weer. Wij voelen nog niet aan mij niet goed. Siem komt later, dus Siem weer. Ik ging er wel fijn met, maar jongens toch. Kwam er een. Jongens en meisjes, lief hopstokkers, het geduld werd op een proef gesteld. Hier zit al de fop met zijn kids, die zitten hier al voor. De fopkes, zeg je dat, de fopkes. Maar het is wel zo. We verder om. Chic dat je allemaal hier zit, ook de fopkes. En dat we er samen een geweldig feest van maken. Ik zou eigenlijk Maurice willen vragen om een stukje muziek te draaien, want dan gaan we de bühne klaar zitten. Want we zijn in afwachting van onze jubileumprins. De 64e prins in 66 jaar. Want je weet het allemaal, prins Stijn de Eerste is 2 keer prins geweest in verband met de waterstoomramp. Maar wat het is, hoge nood is altijd groot.
want dadelijk komen gaat me leren. Even muziek. Van mij was niet in de steek leut, dat nummer voor gebed. Nou, ongeveer 1,5 week geleden, toen is op een gegeven moment een geweldige president uitgeroepen in Amerika. Maar zover, dat kan ik zeggen, geweldig. Maar voor gewoon een gebednummer, nou, ik heb wat sterren opleverd, nou de Stars and Stripes. Onze 64e prins staat klaar. Voor gewoon, be up. John Philip Sousa led the Marine Band to new heights of popularity during his tenure as leader from 1880 to 1892. It was during this era that he earned the title the March King, a well-deserved nickname that continues to this day. Of the 136 marches he composed, one has stood out above all the rest. It was composed in 1896 as Sousa sailed back home from a long European vacation. The inspiration for this march was born of a combination of homesickness, fond memories of his time as leader of the Marine Band, and his stirring recollection of the American flag flying over the White House. The resulting march became his best-known work, and in 1987, it officially became our national march. The Stars and Stripes forever. De 64e prins in het 66e jubileumjaar. Wem zal het zijn? Wem zal het weren? Werden de eerste en de tweede muziekprogramma's. Maar we gaan het zien. Want de ster die zo gelijk verschijnt is onbetwistbaar. Voor gaan het dit maken. Want hier is onze prins. En het is